De kolonie visdiefjes die hier nu broedt, die broedde eerst ergens anders. Op een appartementencomplex op het dak. En dat was een appartementencomplex van Accolade. En daar veroorzaakten ze zoveel overlast dat dat niet meer kon. Maar omdat er een wettelijke verplichting is dat je wel een alternatief moest aanbieden, is eigenlijk het idee ontstaan om hier een broedeiland aan te leggen. Ze wisten deze plek al te vinden. Dit was een plas waar ze al fourageerden. De oorspronkelijke kolonie die is weggehaald, dus ze moesten een nieuwe plek zoeken. En omdat ze hier al kwamen, is dit, denk ik, heeft dat bijgedragen aan dat het een groot succes is geworden. Landelijk gaat het niet heel goed met de visdiefjes. De visdiefjes laten een afname zien, al enkele jaren. Maar wat we tegelijkertijd zien is dat de kolonieplaatsen op daken landinwaarts, dat een steeds groter belang gaat krijgen. Nou ja, zo'n broedeiland als dit, dat is dus wel een heel mooi alternatief daarvoor. Er zijn wel meer broedeilanden, maar de meeste die liggen in zoutwatergebied. En dit is wel het eerste broedeiland wat in een zoetwaterplas is aangelegd. Ja, het eerste jaar was al bijna 3/4 van de oorspronkelijke populatie aanwezig op dit broedeiland. Inmiddels zitten we eigenlijk op het volledige aantal van de oorspronkelijke kolonie. Dus ja, we gaan het zien, maar ik hoop dat het nog wat aan gaat trekken en dat we misschien nog wel wat extra visdieven broedparen hier gaan krijgen. In dit geval was het nodig omdat ze overlast veroorzaakten en omdat die oorspronkelijke kolonie weg moest en omdat er dus een wettelijke compensatieplicht op rustte. Als een soortgelijke situatie zich voordoet, dan is dat mogelijk.